Snij 15 maart is Omroep Friesland een dag op het wetter. Maar de vertrouwde radioprogramma's op een bijzondere locatie. Het Woudegemaal op een Lemmer. Hoe skin, veilig en genoeg wetter. Hoe het wetterskip en de komende verkiezings. Morgens van 8 uur al broest het op de radio en tv. En dook is Maidwan. SMS of Twitter die dream van Friesland. Of stuur een foto van die dream. En wij kiezen de dream van de dag. Mijn dream van Friesland is dat Friesland de broerste provincie wordt van de hele wereld. Dat we een provincie binnen die vol beweging is, wat ruimte is voor natuur en voor cultuur. En dat we delen met elkaar. Ik hoop dat het karakter van het Friese landschap en de identiteit in onze Friese cultuur behouden wordt. Mijn droom voor Friesland. Dat er ooit weer een Elfstedentocht komt in Friesland. Dat is iets onbeschrijfelijks voor Friesland en dat wil graag met mij mates. Mijn droom van Friesland is dat ik in mijn eigen provincie, mijn eigen taal spreken kan.